In one moment I found out how love can be. Then I realized that she had gone again. Waar begon het mee? Maar de band Cockroach uit Frencher. Ja. En toen was ik 15. Hoe lang bist u al? Nou, eigenlijk vanaf mijn 12e. De brugklas, maar. Christian, hè? Dat begint vaak toch van jongs af aan. Ja, ik zat in de gelukkige omstandigheid dat de muziekschool in Snits. Daar was een muziekleraar, die heet Leeuwen Toren. I'm just a lucky guy. Love to hear you say that love is love. Nou, we zijn inmiddels al 8 jaar al samen. Ja, the time flies. Ja, en het gaat nog steeds super. We hebben nog steeds een aantal optredens staan. Vorig jaar hebben we een cd gemaakt. Things we said to